De Raad van Vakcentrales in Suriname, RAVACSUR, gaat vanaf donderdag in actie. Dit zei RAVACSUR-coördinator Robbie Berenstein vandaag tijdens de persconferentie in het C47-centrum. De vakorganisatie eist, samen met de onderwijsbonden onder leiding van Wilgo Valies, dat de verhoogde brandstofprijzen worden teruggedraaid. De vakorganisaties worden hierbij ook ondersteund door de Associatie van Kleine en Middelgrote Ondernemingen in Suriname, ACMOS. Het gesprek met een delegatie van de regering zaterdag heeft niet het gewenste resultaat geleverd. Berenstein beklemtoonde dat de verhoogde prijzen zorgen voor verarming van het volk. Wat men wil nu de indruk wekken, alsof UNO nu een verhoging die land die man. Ja? Dus nogmaals, men zegt, we gaan met die verhoging van de benzineprijs en die verhoging van die government take doen, dat is het exactly, gaan we dus die verhogingen van de lonen bij de ambtenaren en leerkrachten financieren. Daar zijn we falikant tegen, want we zeggen het is een vet zak broekzak situatie. Ja? Want het heeft geen enkele zin als je me verhoging geeft. En hetzelfde geld geef ik direct uit. En per saldo geef ik meer uit dan een verhoging van benzineprijs dan wat ik binnenkrijg. Dus een financieringsmodel, daar zijn we totaal tegen. En hoe staat het met de overige groepen die geen compensatie krijgen? Dus nogmaals, die verarming daardoor. Die verarming wordt nog sterker door verhoging van die benzine. BVL als voorzitter Valies, die ook aanzat bij de RAVACSUR-persconferentie, noemde de verhoging van de brandstofprijzen een kwalijke zaak. De herwaardering van leerkrachten als directe reden voor de verhoogde brandstofprijzen wordt aangemerkt, vindt Valies een onterechte beschuldiging. En als de regering ons dat nog op de koop toe voorhoudt, dan is het een heel groot probleem voor ons, ja, om mee te gaan met deze benadering. De regering moet zich houden aan gemaakte afspraken. Toen we voor de rechter waren, hebben ze met geen woord daarover gerept. 13 februari wordt aan de rechter voorgehouden. We kunnen niet verder onderhandelen met de Bond van Leraren en de ALS. Omdat wanneer we door zouden gaan, zou er gevaar zijn om tot uitvoering te komen in maart. Maar men heeft met geen woord gerept, maar luister jongens, we gaan de brandstofprijs aanpassen en met die opbrengsten gaan wij die zaak financieren. De regering moet ons niet op zo'n manier voor de gek houden. En steeds worden we geconfronteerd met uitwassen van dat beleid dat ze tot nu toe hebben gevoerd. En wij als leerkrachten hebben dat echt ervaren. We hebben gisteren met de leraren daarover gesproken. We hadden een structurenmeeting en ik moet u zeggen, unaniem heeft men dus aangegeven van dit kunnen we niet accepteren. BVL en als voorzitter Wilgo Valies. Hij sprak vanmiddag op een persconferentie van de Raad van Vakcentrales in Suriname. Onderwijsbonden aangesloten bij de BVL en als voeren donderdag samen met RAVACSUR en ACMOS actie tegen de verhoogde brandstofprijzen. Het model van de acties is nog niet bekend, maar vaststaat dat deze doorgaan totdat de brandstofprijzen worden teruggedraaid.